vandaag hebben wij ons 25-jarig jubileum gevierd van het Genootschap Nederland-Aruba. We zijn natuurlijk opgericht in 1997 en wat wij vandaag hebben willen laten zien door middel van de sprekers is de verbondenheid die we hebben met Aruba als Nederland. En hoe belangrijk het is dat we onze koninkrijksrelaties in stand houden en verbeteren. En daar waren de inleidingen van Viola Hoytker, de rechterlijke magnificus van de Universiteit van Aruba, en van Francia Guadalupe en van Gert Oostindie waren daar heel belangrijk in. Die gingen over onderwijs, over ecologie, over antropologie en over het belang van, hechtere koninkrijksbetrekkingen. En hoe kunnen deze relaties verder gaan in de toekomst? Ik denk dat in de eerste plaats het belangrijk is dat zowel in Nederland, waar de kennis van de Cariben onvoldoende is, maar dat ook in Aruba, en dat geldt ook voor de andere Caribische landen, de kennis van hoe het werkt in Nederland gaat verbeteren, zodat je door die verbeterde kennis van zowel de Caribische kant als de Nederlandse kant, de Europese kant zal ik maar zeggen, dat die de convergentie teweeg brengt die je nodig hebt om voor meer begrip voor elkaar te krijgen. Dat vond ik het hele mooie aan een aantal sprekers en met name Viola Hoytker, die het had over oplossingen en mogelijkheden. Niet van moeilijke dingen, ze sprak niet over wat onmogelijk was, nee, ze sprak over wat mogelijk is. En dat is een hele goede. Ik heb dat zelf in mijn bedankje aan haar heb ik gezegd. Ze heeft gesproken over de coalition of the willing. En dat is van belang. Alleen op die manier denk ik dat wij in het Koninkrijk, Nederland, Aruba voorop, kunnen leren samenwerken, beter kunnen samenwerken. En dat is in wezen ook nog steeds onze missie in Nederland als Genootschap Nederland-Aruba. Als voorzitter en expert in de lobby en public affairs bent u ook bij het 25-jarig jubileum nog altijd actief voor het genootschap. U houdt de geopolitieke positie van de Caraïben scherp in het oog, behartigt de belangen van Aruba richting Europese Unie en u bevordert de wederzijdse handelsbelangen van Aruba en Nederland. Als oud-journalist neemt u tevens de redactie van de nieuwsbrief van het genootschap voor uw rekening. En vanwege al uw verdiensten en die voor de relatie Nederland-Aruba in het bijzonder heeft Zijne Majesteit de Koning ermee ingestemd u koninklijk te onderscheiden. Een onderscheiding waarvan ik u nu de pleziertje mag opstellen. Ik krijg vandaag ook een onderscheiding van de local burgemeester in de presentie van de prinses Beatrix. Uw eerste indruk? Nou, mijn eerste indruk is overdonderend. Dit verwacht je totaal niet. Je doet het in de eerste plaats, doe je dit werk om bij te dragen aan de verbeterde betrekkingen tussen Aruba en Nederland. Maar je doet het niet in de eerste plaats om ooit een koninklijke onderscheiding te krijgen. Dus ik ben ongelooflijk verrast en ik ben ook heel dankbaar aan Zijne Majesteit de Koning, die het heeft behaagd, om het formeel te zeggen, om mij deze onderscheiding te geven. En dat, nogmaals, dat is wat er door mij heen ging. Ja. Wat kunnen we verwachten in de toekomst van de Genootschap Nederland-Aruba? Alles valt of staat met de deelnemers, de leden van het Genootschap Nederland-Aruba. We zijn een stichting, we zijn een onafhankelijke stichting. We hebben niets met partijpolitiek te maken. Als mensen ons willen ondersteunen bij het bereiken van, aan het bijdragen aan de verbetering van de koninkrijksrelaties, dan zijn wij het podium voor deze mensen. Op een reële manier. We willen uitdragen dat alle mogelijke thema's bespreekbaar zijn. Dat hebben we vandaag ook weer aangetoond met onze jubileumviering 25 jaar Genootschap Nederland-Aruba. Dank u.